Suriname is een kipetend land. Een groot deel van de behoeften van de samenleving wordt geïmporteerd, namelijk 65%. Dit haalde Gerard van den Berg, directeur van de Dokse Club, aan tijdens de laatste online bijeenkomst van de Kenniskring. Dokse Club is nu overgestapt naar het massaproduct kip in plaats van Doks. De directeur zegt dat de lokale capaciteit verhoogd kan worden van 35% naar 80%. Dit kan voor meer werkgelegenheid zorgen en de export van valuta beperken. Met andere woorden, we gaan van 200.000 kippenwekelers naar 450.000 kippenwekelers. Meer dan een verdubbeling. Dat is de doelstelling wat de kwekers hebben en wij nemen aan ook de overheid. De vraag is, kunnen wij dit aan? Uiteraard zijn er problemen die opgelost moeten worden. Want vele kwekers zullen zeggen, we hebben nu nog niet voldoende voer voor 200.000 kippen, laat staan voor 450.000 kippen. Maar dat is niet het enige obstakel wat we moeten overbruggen. Wat denkt u van broedcapaciteit, slachtcapaciteit en afzet? Wel, indien de import wordt verminderd, zal de lokale afzet vanzelf makkelijker en meer worden. Maar hebben we dan voldoende broedcapaciteit? Ja, de Dokse Club heeft een broederij gebouwd met een infrastructuur voor 500.000 kuikens wekelijks. Op dit moment staan er broedmachines met een capaciteit van 100.000 kuikens per week. De uitbreiding is voor ons een plug and play. Bouwtechnisch hoeft er niets meer te gebeuren. Van den Berg geeft verder aan dat de Dokse Club ook gedacht heeft aan het vergroten van de slagcapaciteit. Daarbij heeft het bedrijf mogelijkheden bedacht om kippenkwekers ook belasting te laten betalen. Want tot op het moment zijn veel kippenkwekers niet ingeschreven bij KKF en derhalve geen belastingbetalers. Wij willen A, faciliterend gaan slachten en B, een fee aan de belasting betalen per geslachte kip namens de kweker. Dus voor een laag bedrag kunnen wij voor de kwekers gaan slachten en we willen de overheid een bedrag per geslachte kip betalen, zodat de kwekers op deze manier hun belasting hebben betaald. Daarbuiten kunnen wij de kwekers koelruimte aanbieden. Dus bij een overschot van kip direct laten slachten en opslaan, zodat de hokken leegkomen en de kwekers niet oneindig en verplicht zijn door te voeren. Want bij kip is dat je het alleen geld kunt verdienen, zeker niet later. Wij hebben een slagcapaciteit van 3000 kippen per uur en met een kleine investering uitgebreid kan worden naar 6000 kippen per uur. Dus ook hier zijn wij klaar voor de toekomst. Wij hebben een vriescapaciteit van in totaal van 200.000 kippen. Gerard van den Berg, directeur van de Dokse Club. Hij zegt dat de club als enige in de pluimveesector met een exportvergunning de lokale kip ook kan exporteren, sinds de vraag in de regio naar Surinaamse kip groot is.